Nou, daar zijn we dan op het Fries Bloed Festival, de derde editie. Ja. Wat verwachten ze van de Janne? Nou, ik verwacht je wel wat van de Janne, ja, zeker. We gaan natuurlijk weer een pro de band staan, dus die zit vast een meestal van mij nemen. En de intree is vrij, hè. Dus, ja. Ik denk dat die deserteert wel meestal loopt, ja. Wel bijzonder, ja. Ja. Ja, en een mooie locatie hebben we Ja, dit vies. hier. Ja, dat vind ik wel. Ja, doe hartstikke in een lawaai-west. Dus ja, doe kerst het zes, doe kerst er om mij praten. Ja, daarom. Nou ja, ik vind het wel, het is wat smoeker, die Lietse roentes. Oké, nou dankjewel. Ja, mooie programmering. Ja. Dus, ja. Nou, hartstikke leuk. Naar Iduna. Ja, nou ja, dat is ook fantastisch natuurlijk. Ik bedoel, ik ben zelf een keer actief geweest in deze serie, maar het is fantastisch. Hey, je kan nou echt grote bands, of grotere bands spelen als voorheen, dus helemaal goed. Nou, dus Ja. een producent erin. Ik had er wel even zin in, ja. Ik wil wel even in mijn meidje hoe het in 2014 is. Ik zoek me gewoon naar binnen gaan. Ik ga naar binnen. Ik verwacht je een fantastisch optreden van de band waar ik in speel. Welke band? Drift. Drift. Oké, en wat voor muziek maakt je? Hele mooie muziek. De eigen noemers, wat klassiekers, punkklassiekers. Dus ja, het is voor de tweede keer weer in Drachten spelen. En Drachten is goed voor u. Mooi. Ja. En voor de eerste keer Fries Bloed? Dus de eerste keer Fries Bloed, ja. Ik had net als bezoeker van Ik heb er nooit geweest. Wel in die Duna heb ik spelen. Maar nog nooit op het Fries Bloed. Nee. Oké, nou dan wordt het een spannende Janne. Ik Na heb je er wel Janne. zin hoor. Ja. Volle plezier. Dank u wel. Doei. En geniet ervan, zoek ze ze. Komt helemaal goed. Oké. Wat dan nou, joh? En wist al even je binnenwest? Ik ben alleen binnenwest, ja. En wat moest ervan? Ja, leuk dat nou daar. Ja? Ja, verleden hier in de lawaai en nou hier in de Duna. Geschikte plek, denk ik dan. En wist in alle zalen west of alleen in die grutten? De kelder had ik nog net vonden, maar we straks één vrij. Ik zou maar op zitten dan. Ja, dan wel. Weer dan krijg je de kelder en het is er bomvol. Oké, ja, Dus, super. Ja, maar dat is het een goede artiest. Hele gezellige sfeer. Ja, absoluut, absoluut. Nou, vol plezier voor Janne. Ja, dat komt goed. Zo, goeie Janne. Goeie jong. Hey, wat vind je meer van het Fries Bloed Festival? Ik vind het geweldig. Wat vind je er geweldig aan? Ja, ik vind de opzet gewoon hartstikke leuk. 20 mensen, 4 zalen, alle soorten muziek. Dus het democraat, als je dat leuk vindt, niet ergens roos heen. Dus ik vind het leuk opzet, goed plan. En wist je er al jaren west bij je? Ik ben alle jaren dat spelen ben ik west. Eerst in de lawaai, en nu ben ik voor het eerste jaar. Ik vind deze locatie eigenlijk mooier. Dat is meer voor de gewone mensen komen samen te zitten. Lawaai heeft toch een beetje het idee van het is meer cultureel. Ja. Dus ik vind dit op zich het mooier. En nou ja, dat moet ik wel denk ik. Ik ben meestal met aan. Dus, het is hartstikke gezellig het binnen. is leuk. Ja, de bier is het gezellig. Hè? Zij is het. Hartstikke nog weer, maar heerlijk weer. Ja. Dus, Komt ik nog speciaal voor een band of is het meer ja, gewoon... ja, wij hebben kunnen met Skraal. Wij komen zelf uit de tien. De Skraal komt ook een beetje uit de tien. En de zaalroepers die dat organiseren, daar ben ik wel aardig fan van. Die man ken ik al heel wel. Dat is eigenlijk wel een beetje de meeste waar we voor komen. Maar ja, de horenbands ken ik net zo goed, maar nou ja, dat is Jos een keer en er zit echt hele leuke muziek tussen. Ja. We zijn hier op het Fries Bloed Festival en ja, wat vind je hiervan, dat nota? Dat nota vind ik wel aardig leuk. Ja. Ik kan er net echt een act mee maken, maar... Krijg binnen? Ja, krijg binnen. Oké. En kom je nog hier voor een speciale voor een band of een act? Nee, voor de gezelligheid hier. Fries Bloed, hè. Dus, dat mag even heen, hè. Dat kunnen we net missen. Ik al jaren de West, je West, bij het Fries Bloed Festival? Hier in Duno nog net, maar in de lawaai nou wel. Ja. Ik neem even een slokje aan. Proost! Ja, best. Ja, leuk, gezellig, leuke bands. En Jack Bottleneck speelt je nou in de kelder. En we wachten nou direct op de sketches. Dus, vuurwerk. Het Fries Bloed Festival. Ja. Wat vind je hiervan? Ik vind het hartstikke leuk initiatief. Ben je vriend wie ik alleen west? En ik zit de locatie wel fantastisch vind trouwens. Dus ja, dit mag vooral beleeuwen, maar mooie traditie worden. En wat is het verschil dan met varig hier? Nou, dit is wat meer een popzaal. Hè? En Lawaai is toch een prachtig theater, hè? Wordt al wel verbouwd natuurlijk.
Maar ik vind dit toch leuker met bands en singer-songwriters. Dan leent Iduna zeker in de nieuwe vorm zich er wel heel goed voor. Dus ja, mooi initiatief hier in Drachten, absoluut. En volgens mij ook nog een nominatie. Oh jee, ja, mag dat ook zeggen? Ja, ik vind het allemaal leuk, tuurlijk. Waardering is altijd leuk. Ja.